Hallo allemaal, welkom of welkom terug op mijn kanaal. Zoals jullie weten is het festivalseizoen begonnen. En ik dacht, ik ga vandaag eens een inspiratievideo voor jullie maken. Want ik vind dat wel leuk om met festivals iets extra's te doen. Ik weet dat het de trend is dat je helemaal clean make-up op doet. Dus net of je geen make-up op hebt, maar dat je duidelijk ziet dat je wel make-up op hebt. Alleen ik hou zelf heel erg van gewoon wel de expressieve festival looks. Ik ben ook wel ouder, dus misschien minder trendgevoelig. Maar ik zag dat de meeste mensen die naar mijn video's kijken ook vanaf 25 jaar zijn. Dus misschien dat jullie dat ook niet zijn zo trendgevoelig. Het lijkt me gewoon leuk om jullie inspiratie te geven voor festivals. Laat zien wat ik bijvoorbeeld wel eens graag doe. En eigenlijk, ik laat je daar wel zien welke producten ik gebruik. Maar dat is eigenlijk niet zo belangrijk. Het gaat er meer om dat je inspiratie krijgt. Dat je dan iets kan doen met de spullen die jij thuis hebt. Dus focus je niet te veel op de producten. Maar meer op het idee achter de look van vandaag. Kijk maar mee. Ik hoop dat je het leuk hebt vinden. We gaan beginnen. Allereerst, ik heb al een foundation opgedaan. Waarom? Nou, omdat als ik naar een festival ga, is het vaak best wel warm buiten. Soms is het 30 graden en zweet je de naad. Ja, dan doe ik natuurlijk geen foundation op, want heel eerlijk, dat zweet er zo af. Dus kies vooral wat jij als basis wil gebruiken voor jouw feestje. Is dat een foundation? Doe je een lekkere foundation? Is dat bijvoorbeeld keiheet weer? Een beetje afpoederen? Doe afpoederen. Is het niks? Is het niks? Maar ik had voor de video alvast een beetje mijn huid geëgaliseerd. Zoals ik al zei, het kan met festivals soms echt heel heet zijn. Hè? Nou valt het weer, deed het ja, een beetje tegen. Maar als het echt heel heet is, dan gebruik ik geen foundation. Dan poeder ik mijn gezicht af. Maar dan gebruik ik vaak wel een beetje een mattifying primer. Bijvoorbeeld deze Elf Potty Poreless Primer. Ik heb toevallig net de liquid variant gekocht. Ik heb hem ook in een rond potje. Maar die blurt een beetje, matteert een beetje. Waardoor je, natuurlijk ga je beginnen met zweten en houdt niks meer tegen. Maar waardoor je in ieder geval in eerste instantie er mooi uitziet. En wat ook echt in de zomer een favoriet van mij is, is deze Mattifying Oil Control Primer van de Catrice. Ik heb een gecombineerde huid, dus hier ben ik heel erg vet en op mijn wangen niet. En deze gebruik ik echt veel in de zomer. Want deze zorgt ervoor dat je gewoon in eerste instantie er heel mooi smooth uitziet. Op een gegeven moment natuurlijk, wat ik al zei, je gaat zweten, houdt niks meer tegen. Maar deze zorgt er wel echt duidelijk voor dat je langer mat blijft en mooi blijft. En dat het er allemaal wat meer in control uitziet. Dus deze twee gebruik ik vaak als ik naar festivals ga. En dan soms, als het echt warm is, alleen maar afpoederen. Dat een beetje, in ieder geval als je aankomt, er nog leuk uitziet. Laat ik het zo zeggen. Maar doe vooral wat jij wil, wat jij leuk vindt. Festival looks kun je natuurlijk op verschillende manieren maken. Wat ik al zei, hè, tegenwoordig is het hip om vooral heel naturel te gaan. Maar je kan van allerlei dingen doen. Hè. Heb je een zonnebril op, kun je een super felle lipkleur opdoen. Er zijn eigenlijk van allerlei dingen. Maar vandaag ga ik een bronzy funky look laten zien, om het zo maar te zeggen. Ik heb daarom ook mijn groene truitje aan, want de contrastkleur die erin zit is groen. Ik heb even mijn haar uit mijn gezicht gedaan, want het eerste wat ik ga doen voor deze zomerse look is heel erg bronzen. Dus ik ga mezelf heel erg bronzed maken, dat ik echt zo lekker zomers eruit zie. Pak daarvoor een bronzer die je hebt, die je fijn vindt. Ik gebruik in eerste instantie even deze van Tarte, die heb ik toevallig. Maar die is een beetje glimmend zoals je ziet. Maar hij is ook best wel donker. Ik gebruik hem normaal niet zoveel. Maar voor zoiets zou die perfect zijn. Omdat je dan dus wel er echt gebronzed uit mag zien. Ik ben wel benieuwd, hè, of jullie naar festivals gaan. En of je dan ook iets speciaals met je kleding en of make-up doet. Ik vind het altijd wel echt heel erg leuk. Zeker make-up gewoon. Hè. Ik ga naar technofestivals, heb je vaak zwart aan. Is het wel leuk om een funky eyeliner of iets te doen. Ja, dat. Ik ben heel benieuwd hoe jullie dat tegenaan kijken. Misschien denk je wel, what the fuck, ga echt niks speciaals doen voor een festival. Dat doe ik wel. Zo, gewoon eerst echt lekker bruinen. Lekker bronzie maken. Alsof je echt lekker, hè? Ik breng hem ook best wel hoog op. Alsof je echt lekker al heel de dag in de zon hebt gestaan. En lekker bronst van de zon bent. Terwijl je eigenlijk net zo wit als ik ben. Dat is eigenlijk een beetje het idee erachter. Dan doe ik hem ook op mijn neus. Zo. Bronze for the gods, zouden ze in 2015 zeggen.
doe hem ook, de klassieke 3 doe ik eigenlijk. Dus ik doe hem ook een beetje hier en dan echt op de kaaklijn. Want dan lijkt je iets dunner in je gezicht. Dat is ook de reden waarom ik hem hier doe. Dit doe ik ook, maar dit doe ik niet zo overdreven als in mijn gezicht. Want dit moet dus wel een beetje natuurlijk lijken. Dat het je optisch slanker maakt. Zo, lekker veel. Lekker bronzed. Dat het lijkt alsof je al 6 weken naar Ibiza op vakantie bent geweest. Daar gaan we voor. Heel eerlijk ben ik nog nooit op Ibiza geweest. Maar je weet wat ik bedoel. Je ziet wel, hier zie je echt heel goed dat dit een bronze met een shimmer is. Normaal in dagelijks leven zou ik daar niet voor gaan, maar voor een festival waarin je af en toe dus ook lekker zon vangt, is dat natuurlijk wel mooi. En als je dan lekker gebronsd bent, pak je eigenlijk weer je bronzer, dat is in ieder geval mijn idee. En dan ga je die ook gebruiken voor de basis van je oogschaduw. Let op. En die ga ik best wel voorbij mijn... Ik ga die in ieder geval voorbij mijn wenkbrauw trekken. Dat je echt zo'n lekkere golf, zo'n bruine golf krijgt. Ja, bruine golf klinkt echt heel raar, maar... je snapt wat ik bedoel? Hij mag best wel een beetje richting je bronzer van je gezicht al. Want in dat geval krijg je dus een beetje optisch een lift. Zo. Lekker als de basis gebruiken. Voordeel is, hè, als je je bronzer ook als oogschaduw gebruikt, dat de look er best wel voor zorgt uitziet omdat de kleuren heel erg matchen. En deze oogschaduw is niet de basis van de look, dat zul je daar wel zien. Dat wordt een funky eyeliner. Ik ben heel benieuwd. Ik heb wel festivals op mijn agenda staan. In ieder geval 1 technofestival in Duitsland. Alleen, ik heb het al eerder gezegd, ik heb een auto-ongeluk gehad. Ik weet dus niet of ik kan gaan. Ik hoop het echt van wel, want het is altijd echt heel leuk. En dat is ook echt een festival waarbij je all-in kan gaan qua make-up en kleding. Omdat de andere mensen dat ook doen. Mensen hebben echt fantastische outfits aan daar. Zou wel leuk zijn. Als ik kan gaan, dan kan ik natuurlijk ook filmen welke look ik daar doe. Looks eigenlijk, want het is 2 dagen. En ook hoe de andere mensen eruit zien. Dat zou wel vet zijn. En als het niet gaat, dan niet. Maar dan weet u in ieder geval wat ik vorig jaar op mijn gezicht had gesmeerd. Zo, en dan heb je eigenlijk als bronzer... Je bronzer is dan de basis van je oogschaduw eigenlijk. En om nog een heel klein beetje funkier te maken, een beetje zomerser, ga ik een beetje een peachy... Ik weet dat ik heel vaak peachy zeg. Vrienden van mij hebben een bingo kaart gemaakt van woorden die ik vaak zeg. En peachy komt erin voor. Dus om de bingo kaart vol te krijgen, ga ik een peachy oogschaduw aanbrengen. Niet te veel, gewoon nog heel even om het extra zomers te maken. Dat ga ik ook hier doen. Maar dan hier en dus iets minder hoog. Vooral aan de buitenkant richt ik me dan. Net zodat je nog net ietsje meer zomers hebt. Zo. Lekker zomerse afwerking. Kijk, dan hebben we mooi bronzy. Hebben we ook mooie bronzy ooglook. Dan zien we er echt uit alsof we lekker zomers zijn. Alsof we er zin in hebben. Heel even. En wat ik dan doe is aan de binnenkant gewoon een vrij neutrale matte kleur. Wat ik al zei, het maakt niet uit welke producten ik gebruik. Een beetje neutrale matte kleur om het wel af te werken, maar niet per se de aandacht erop te vestigen. Dus een peachy naturel kleur. Beetje, kijk, dan wordt het een beetje... Ziet verschillende camera goed. Ziet het er gewoon net wat afgemaakt uit omdat je daar niks doet. Maar als je daar niks wil doen, doe je dat lekker niet. Zo. Tadaa. En wat ik dan dus leuk vind om te doen, is om een accentkleur aan te brengen. Dus nu heb ik bijvoorbeeld groen aan. Ik heb voor de festivals heb ik ook zo'n groen holographic jasje wat ik 's avonds vaak aandoe. Of als het regent.
Dus ik ga heel vaak voor een groen accent in mijn kleding, in mijn festival look eigenlijk. En ik ga het nu ook doen. Ik ga een mooie grote gekleurde wing maken en daarvoor heb ik deze groenige holografische oogschaduw. Deze is van Trixie Cosmetics, maar neem wat jij in huis hebt. Je kan ook gewoon een glitterige oogschaduw op de borstel nat sprayen en daar die lijn mee trekken. Ja, ik heb deze gekocht omdat ik dit dus met festivals vaak gebruik en het handig vond. Maar kies hierbij wat je in huis hebt of wat je fijn vindt. En ik ga dan op zo'n, eigenlijk bijna wel een schminkkwast-achtige kwast, het product nemen. En dan ga ik gewoon een grote wing mee maken boven mijn ogen. Want hij mag echt opvallen. Wordt eigenlijk je eye-catcher van de look. Kijk. Dit is echt een mooie holografische oogschaduw. Maar wat ik al zei, doe het met wat jij hebt. Of wat jij wil. Misschien vind je dit wel gewoon te heftig ook. Even de basis uitzetten. Ja, ik vind dit echt een vette oogschaduw. Zo, dit is best wel een bescheiden. Sommige mensen zeggen nu bescheiden. Dit is best wel een bescheiden wing, maar ik ga hier nog wat meer invullen richting het oog, zodat je hem nog beter ziet dadelijk. Ondertussen hoor ik de hond van de buren weer. Die zullen jullie op de video ook wel horen helaas. Kijk, en dan heb je dus een super vette grote accentwing. Ik vind dat echt heel leuk. Je kan hem nog groter maken. Kies gewoon lekker wat jij zelf wil, wat jij zelf mooi vindt. Zo. En dan ga ik aan de andere kant natuurlijk hetzelfde doen. Ik weet niet of ik daar er helemaal in laat zitten of dat ik dat eruit knip, maar een beetje er alvast. Misschien kan ik het erin laten zitten en dan laat ik het zo versneld afspelen. Dat heb ik nog nooit gedaan volgens mij. Doe wel met nagel. Zo, en dan heb je dus een hele mooie holografische eyeliner erop zitten. Wat ik zelf altijd doe is toch nog een klein, als die droog is, een klein donker lijntje boven je wimperrand trekken. Niet helemaal tot binnenin, maar wel boven je wimpers. Omdat dan gewoon als je mascara op doet, je wimpers wat voller lijken. En dan doe ik hem ook een klein beetje toch nog naar buiten, dat je voor het effect. Dus dat ga ik nu ook laten zien. Hoef je niet te doen, je kan het ook hierbij houden. Het is maar dat ik je ideeën geef. Echt minim, maar net dat je wimperrand extra donker is en gevuld, zodat je wimpers voller lijkt. Ik kan misschien zo wel even het verschil aan beide kanten laten zien. Aan deze kant heb ik het dus wel gedaan. Daar heb ik dus een lijntje boven de wimpers getrokken en een klein beetje naar buiten toe. En aan de andere kant niet. En je zal je dag zien als je mascara opdoet. Dan is dit gewoon, lijkt dat voller omdat je wimper aanzet donker is. Ja, het is gewoon een optisch trucje. Moet het? Nee. Ik doe dat wel, omdat ik nooit geen nepwimpers op. Dus als je nepwimpers op doet, hoeft dit ook niet. Zo, dan heb ik dat aan allebei de kanten gedaan. Wat je nu kan doen is in principe gewoon mascara en ooglook klaar. Maar wat het natuurlijk wel afmaakt is als je aan de onderkant ook een beetje van die bronzige kleur doet. Dan ziet er net iets afgemaakt uit. Dus dat ga ik nu doen. Als het echt warm is en 30 graden en je zweet weg, doe ik dat ook niet. Want dan vind ik dat op een of andere manier, het is oogschaduw, je voelt het niet, maar dan vind ik dat ook too much. En dat doe ik dan tot de helft van mijn oog. Zoals je ziet, het is niet super aanwezig, maar het maakt het net een beetje af. En dan trek ik het hier langs die wing. Ook nog een beetje door. Zo. Kijk, en dan is het
Vergeleken bij dit is het net ietsje afgemaakter. Dat is het enige verschil. Dus je hoeft het niet te doen. Ik laat het je zien als inspiratie. Zo. En wil je nou nog echt... wil je het echt afmaken? Kun je natuurlijk bij de wimperrand... Of kun je in je oog natuurlijk een donker potloodje zetten en dan een beetje vervagen bij de wimperrand. Of met een heel dun penseeltje langs de wimperrand, een donkere kleur. Kan ook nog, maar kijk, ik ben 36 en ik vind dat als je dat niet goed uitvoert, lijkt je snel ouder. Zeker als het warm is buiten. Dus daarom, dat kan ik niet vaak doen. Oké. Gooi ik er even extra mascara in en dan gaan we door. Je kan natuurlijk ook voor een festival een leuk nepwimpertje op, maar ik heb al vaak verteld, ik doe dat niet omdat ik allergisch ben voor die wimperlijm. Maar een festival is natuurlijk een gelegenheid bij uitstek om dat wel te doen. Nu ga ik nu een blush aanbrengen. En ik kies een hele oranje kleur ook, omdat dat met de bronzy look mengt en matcht. Maar ook hier weer, kies lekker wat jij wil en wat je hebt. Zo. Ik breng hem best ver naar beneden, zoals je ziet, hè. Dat is een keuze in ieder geval, omdat ik al heel veel bronze aan de bovenkant heb. Nu doe ik wel wat op mijn neus, ook omdat ik daar die bronze heb, omdat je anders zo'n witte vlek krijgt. Daar hou ik niet van. En met het restje wat ik op mijn blush brush heb, ga ik nog naar boven, dat het in die bronzer... verder gaat. Zo. En dan ben je toch net één grote festival sorbet. Oké, voordat ik de look ga afmaken, ga ik eerst lippenstift aanbrengen. Je kan natuurlijk gewoon lekker een glitterig glosje doen. Ik vind dat wel leuk om bij zo'n look gewoon een mooie volle nude kleur te gebruiken. Nu heb ik die van Maybelline, maar gebruik vooral die jij hebt en fijn vindt. Ik heb die Liquid Lip Finals van Maybelline. Deze heb ik nu opgedaan in de kleur Punchy. Want deze drogen heel op als een matte lipstift. Maar ze blijven wel glossy, glimmend. En ze blijven super lang zitten. Dus ze zijn perfect voor naar een festival. Omdat je dus niet altijd zorgen moet maken dat ze van je lippen afglijden. Of dat je ze moet bijwerken. Omdat ze gewoon heel lang goed zitten. Zo. Dan ga ik mijn... inner corner highlight doen. En ik vind het dus ook altijd leuk om een speciale kleur highlighter te doen tijdens festivals. Ik heb dit paletje van Jeffree Star, maar je kan nemen wat je wil. Want ik vind het heel leuk dat dit een gouden kleur is met een groene ondertoon. Past bij de look. Ga ik aan de binnenkant van mijn oogleden doen. Binnenkant van je oogleden. Binnenkant van mijn oogleden. Zo. Ik weet niet of je de kleur goed kan zien. Maar het is een goud met echt een groen. Vind ik echt heel leuk. Gebruik ik dus ook vaak als festival highlighter. Ga ik nu laten zien aan je. Want ik vind het leuk. Ik vind het leuk als je zo staat te dansen en dan in de zon komt. En dan het een kleine verrassing is. Die doe ik echt in een C, hè. Want dat mag dus lekker zo in de zon zo. Zie maar gaan in de zon. Dit is, ja, je ziet de groene kleur hoop ik op camera ook heel goed. Het is echt een goud met een groen. Ik heb ook een echt groenige highlighter. Ja, ik vind het leuk. Ik heb ook een blauwe. Vind ik ook heel leuk voor festivals. Ik hou daar wel van. Zo. Dat kun je dus doen. He, een leuke felle highlighter als accentje. Maar wat tegenwoordig ook helemaal hip is. Wat tegenwoordig ook leuk is en wat veel mensen doen. Zijn van die festival glitters op je wang. Is ook hartstikke leuk. Kun je ook doen. Of in mijn geval, ik heb hier nog een cream glitterpaletje van Carnaval. Daarmee een accent op je wang aanbrengen. Zodat je extra funky eruit ziet met een festival. Cream glittertjes zijn dit.
denk ik ook in die C aan. Maar heel eerlijk, kijk, deze glans en deze glittertjes. Ja, in de zon is dit natuurlijk wel veel feller en veel specialer. Maar heel eerlijk, ik vind zo'n funky highlighter net zo speciaal als die glitters. Persoonlijk. Ja, heel eerlijk, deze highlighter is zo fel dat het verschil niet heel groot is. Terwijl die glittertjes zouden natuurlijk veel heftiger moeten zijn. Misschien kijk ik daar ook op camera monteren en denk ik, ja, de glittertjes zijn ook echt veel heftiger. Maar dit is dus een inspiratielookje zoals ik het aan een festival zou doen. Lekker bronzed, lekker sun-kissed bronzed en dan met een kleuraccent eyeliner. En een kleuraccent highlighter. Gewoon omdat ik dat leuk vind. En het mag funky, het mag spetterend. Het is een festival waar je living your best life mag doen. En dit zou ik daarom doen. Misschien weet je niks. Misschien zou je er niks mee doen. Even goede vrienden. En misschien vind je er inspiratie uit gehaald. Denk je, oh ja, dat zou ik ook wel leuk vinden om bij een festival te doen. Dat zou, hoor ik graag van je terug. Ik ben heel benieuwd wat je ervan vindt. En anders zie ik je heel graag de volgende keer weer bij een volgende video. En wens ik je een hele fijne dag. Doei doei!